Kijk, deze is het, hè. Kijk, dan kunnen zien dat je de tekeningen ook gebruikt, hè. Je hebt gelijk de tekening voor handen. Kom, we gaan. Het kantoor wordt eigenlijk twee keer zo groot als wat het is. Zo'n dezelfde toren komt ernaast met een tussenruimte van 1 meter of 10. Waar wat files in zitten en zo. Maar het wordt dus eigenlijk twee keer zo groot. Er komt een hele grote dakopbouw op. Waar je natuurlijk mooi uitzicht hebt over heel Eindhoven. Ik gebruik AdControls eigenlijk vanaf dag 1 dat ik hier bezig ben. Ik loop eigenlijk altijd met dat ding buiten. En ik kijk eigenlijk naar de bouw via dat ding. Ja. Je hebt eigenlijk een hele geschiedenis van een bouwwerk hierin staan dadelijk. En dat hoeft geen geschiedenis te zijn met allemaal mankementen. Waarvoor zouden alleen maar negatieve dingen erop zetten? Want er gebeuren heel veel goede dingen. Dit zijn dingen die ik gewoon elke maand als uitvoerder moet doen, werkplekinspectie. Net zoals deze raambeveiliging, die is nou goed. Hierboven moet er nog een schopplank langskomen. Daar kan ik dan inzetten. Ik heb de plaats bepaald op een tekening. Ik maak een foto en we zeggen tegen meneer de verantwoordelijke dat hier nog de schopplank aangebracht moet worden. Dat wordt op een gegeven moment bijna een levensstijl, zeg maar. Dit wordt jouw administratie.